dames en heren, Peter R. de Vries. Wat een verhaal nog steeds. En wat uniek om jullie hier met z'n drieën te hebben. Beth and Peter on a Dutch talk show. How about that, Beth? Yeah, but you know what's interesting, Beth? Because when Peter was on my show and you were somewhere in the States, we actually had you on the phone for a few minutes. And you actually said, in that conversation, you mentioned the fact that you thought, you had the feeling that Peter was going to come up with something and he was going to solve the case. But this was like a year before it was actually solved. Did you remember that, Beth? Yeah, I do. Did you always have an inkling? I just felt like I said, I just felt like help was on the way. And when Peter DeReese became involved, I just thought, okay, this is, it's real and it is coming. So, you know. Yeah. And you're very grateful once yes, again. Yes, absolutely. Right. These are your two heroes. That's how you call them, right? They both, I tell you what, it was absolutely heroic what they did. Absolutely. Yeah. Yes. I mean, they all took risks. I mean, it was all, it was a bit of a gamble. Absolutely. Yeah, absolutely. Was het dat interview wat jij met Beth moest doen, wat we natuurlijk allemaal hebben gezien en wat ja, de meeste mensen die het hebben gezien, ja, tranen liepen over je wangen. Maar was dat moeilijk om te doen? Ja, dat is heel moeilijk. Ja, ik zit 30 jaar in het vak en ik heb dus best wat meegemaakt. Maar dat zijn toch altijd de moeilijkste momenten. Dat je ouders, een moeder moet vertellen, confronteren wat er met hun kind, dochter is gebeurd. Dat, ook al zit je nog zo lang in het vak, dat wendt nooit. Dat zijn altijd de moeilijkste, vervelendste momenten. Dat, absoluut. Want ik heb echt gisteren ook een fragment laten zien. En toen zei ik echt tegen Beth, je moet niet kijken. Ja. Je moet niet kijken, want dat is dan zo pijnlijk. Ja. Als weet je, de dochter die vermist is en dan iemand die er zo over praat. Ja, dat is afschuwelijk. Het is echt ongelooflijk. Heb jij Patrick ook veel gecoacht, of niet? Van hoe hij dat moest doen? Nou, kijk, Patrick is, van zichzelf een handige jongen. Die ik vind dat de beste omschrijving van Patrick die ik gehoord heb. Dat is hij voelt dingen goed aan, maar aan de andere kant moet je natuurlijk ook reëel zijn. Hij is geen regisseur, hij is geen reporter. En tuurlijk hebben wij wel op hem moeten inpraten en overleggen met elkaar van hoe pak je dat aan. We hadden natuurlijk ook vragen waarvan we zeiden, ga daar nog eens wat dieper op in, want het is niet duidelijk. En dat lijkt me heel moeilijk, want dan moet je daar, je bent op een gegeven moment, je wil steeds meer van die echte feiten, moet je natuurlijk weten. Maar wij moesten natuurlijk heel erg aan Patrick overlaten, aan zeg maar zijn gevoel van het moment. Van, kan ik het nu ter sprake brengen? Kan ik er nog langer op doorgaan? En wij konden achteraf of vooraf natuurlijk wel zeggen, je moet dit of waarom heb je niet dat? Maar hij voelt op dat moment aan van, kan het of kan het niet? Ja. Ja, maar het is absoluut een combinatie geweest. Ik kreeg absoluut vragen. En dan had ik het met Peter ook over. Hoe ga ik die vragen stellen? Ja, dat moet ik bedenken op het moment dat ik bij hem ben. Maar die vragen, die had ik absoluut wel. Dus puur op je gevoel heb je natuurlijk ook echt gedaan. Ja, maar ik wist ook dat na 2 maanden op een gegeven moment zei hij dat hij dingen wou vertellen, snap je? Hij heeft natuurlijk nooit gedacht dat er een camera hangt. Nee. Dat is natuurlijk echt een ding. Dat kan je niet weten als je daar, als je daar zo zit. Nee, sterker nog, daarom hadden wij het ook in de auto gedaan. We hebben natuurlijk vooraf een beetje zitten denken, onder welke omstandigheden moeten we dit nou doen? En toen kwamen we eigenlijk op het idee, mijn collega Kees van der Spek en ik, we hebben dat samen gedaan, van waar voelt hij zich nou het veiligst? Ja. Nou, dat is natuurlijk niet in een restaurant of ergens op straat of wat dan ook. Maar in de beslotenheid van een auto. Als je een paar uur met elkaar onderweg bent, dan op een gegeven moment heb je het over de koetjes en de kalfjes gehad. En dan, ja, dan ga je toch vertrouwelijke gesprekken voeren. En dat klopte precies. Klopt, want je hoeft elkaar ook niet aan te kijken de hele tijd. Dat is ook, weet je, je kijkt een beetje zo naar voren, een beetje zo. Ja. En dat is inderdaad een hele makkelijke setting om even wat te roepen. Je kijkt daar, je roept eens wat, daar. Het is uniek. Maar heb jij nooit naar die, het is 20 uur, heb je dan uiteindelijk, ja, echt zo, heb je nooit gedacht na een uurtje of 10, 12 van nou, nu hebben we al genoeg of nu, dit lukt me niet meer? Of? Ja, ik heb het zelf wel eens gedaan, maar Peter zei nee, nog 1 dag, het moet even doorgaan. Maar hij had ook wel eens een keer dat hij dacht van, volgens mij heeft hij wat in de gaten. En dan kwam hij een beetje, nou ja, niet overstuur, maar wel gestrest terug van, hij ziet het, hij ziet het. En dan gingen wij de banden bekijken en nou ja, dan kan je, en die camera's stonden van 3
die kanten op hem gericht. En dan kan je feilloos zien in beeld op de monitor of hij wat in de gaten had of niet. En dat was niet zo. Hij had niks gezien. Maar die spanning die was er natuurlijk wel af en toe van. Ja. Wat vind jij, Peter, wat vind jij nou het, als je één moment eruit moet halen, wat jij het meest bijzondere vindt wat hij gezegd heeft? Of wat jij het belangrijkst vindt dat er uitgekomen is? Welk moment is dat? Nou, ik vind een heel veelzeggend moment wat je hebt laten zien al, dat hij nadoet hoe Natalie lag te shaken op dat strand. Hè. De body language in die scène vind ik heel belangrijk. Wanneer zei hij dat? Zei hij dat vrij aan het begin of op het eind? Een paar keer. Een paar keer zelfs. Ja. Een paar keer. Ja, dat is natuurlijk ook zo. Kijk, je kan die 20 uur niet uitzenden. Maar, dus dat heeft hij ook een paar keer herhaald nog. Ja. Nou, ik weet dat de ene keer heeft hij een jas aan, de andere keer heeft hij geen jas aan ook. Nee, dus er zijn heel veel momenten geweest waarbij je echt aan zijn lichaamstaal ziet. Bepaalde twinkelingen in zijn ogen. Hè, dat hij er ook trots op is dat hij dat vertelt. Dat hij een geheim deelt. Voor mij super overtuigend. Ik heb echt heel wat verdachten en daders zien bekennen. En bekentenissen horen doen. En ik heb wel enig onderscheidingsvermogen. Dit is super overtuigend. Super overtuigend. Want je denkt ook niet dat er een kamer of wat dan ook. Dat denk je echt gewoon niet. Heb je getwijfeld aan het verleden van Patrick? Of die wel, zeg maar, dat is natuurlijk wel, hij heeft een ding. Het is... Nou, kijk, hij kwam binnen bij ons. En toen zei hij van, nou, ik ben een goede vriend van Joran. En kan ik iets voor jullie doen? En toen waren we best natuurlijk even argwanend. Dat we zeiden, worden we nu gelummeld of niet? En dan komt er zo'n scarf. Binnen op je kantoor. Dus dan denk je wel van, is dat wel helemaal oké? Maar hij was heel overtuigend doordat hij bij ons op de bank zat, zijn telefoon pakte, op de luidspeaker zette en hij belde Joran van der Sloot. Ja. En dat ging precies in dat taaltje wat we ook op tv hebben gezien. Hè, van, vies jongen! we waren toen wel meteen overtuigd. Nog één keer, Peter, hoe ging dat? Toen wist dat de band er was. Het close was en dat soort dingen. Maar ook gezien het feit dat je denkt van oké, ik ga dat dus eigenlijk met hem doen. Maar hij heeft wel een strafblad, heeft 2 keer in de gevangenis gezeten. Hij is heel open geweest over zijn verleden. En ik vond dat eerlijk gezegd ook helemaal niet interessant. Nee. Want het gaat erom wat Joran zegt. Kijk, als het nou een van horen zeggen verklaring was waar hij mee gekomen was. Dat hij zei van, nou, Joran heeft in de auto tegen mij gezegd, ik heb het gedaan. En we zouden dan hem moeten vertrouwen. Dan wordt het van belang om te weten, is die wel te vertrouwen? Wat voor verleden heeft hij, et cetera. Maar het gaat erom wat Joran zegt. En al had hij 35 jaar in de bak gezeten, dan nog gaat het erom wat Joran zegt. Ja, ja. Maar hij heeft het indrukwekkend goed gedaan. En het inderdaad een handige jongen en gewoon goed op ingespeeld. Je hebt nooit problemen gehad met het feit van, ik ben zo'n jongen dan. Kijk, natuurlijk dat hij dat gedaan heeft wat hij gedaan heeft en dat het de persoon is die is. Maar je hebt nooit het probleem zelf gehad van, ik ben die jongen nu zo lang aan het lijntje aan het houden. Eigenlijk wil ik dit niet meer doen, dit vind ik eigenlijk gewoon vervelend. Nee, absoluut niet. Maar volgens mij houdt hij ons allemaal al 3 jaar aan het lijntje. Ja. Ja, nee, absoluut. Dus dat is heel simpel. Kijk, en ik kom ook uit de Antillen. Dus ook die heeft hij aan het lijntje gehouden. Alles. En Nederland, Amerika, bed, iedereen. Zijn er nog laatste ontwikkelingen, Peter, of niet? Nou, de laatste ontwikkeling is dat advocaat Bram Moskowitz zich met de zaak bemoeit. Hij staat hier volgens mij in de coulissen. Hij staat hierbij. Ja. Kijk, daar staat Bram Moskowitz. Komt hij er even bij, Bram? Ik durf niet bij jou in de buurt te komen. Kom in Hoe is het toch mogelijk? Wat een panel heb ik hier zo gemaakt. Ja, dat maak je nooit meer mee. Dat maak ik nooit meer mee. We gaan gewoon een quizje doen. Wat is de hoofdstad van Frankrijk? Druk op de busser. Londen, heel goed, heel goed. Oké, maar de laatste ontwikkeling is... opeens Bram Moskowitz ook erbij. Maar wat is de laatste ontwikkeling? Bram bemoeit zich ermee? Bram gaat zich ermee bemoeien. Die bestudeert of er een claim valt in te stellen tegen Joran van der Sloot. En dat doet hij dan in opdracht van Beth Holloway. Mm-hmm. Zoals eigenlijk ook in de zaak van O.J. Simpson is gebeurd. Ja. Die is vrijgesproken voor de moord.
vermoord, maar in een civiele zaak later veroordeeld. En nou ja, wij gaan er niet vanuit dat Joran de dans ontspringt in deze zaak, maar het kan denk je nog, dat denk je nog steeds. Wat denk jij, Bram? Heb jij daar een gevoel bij? Van, heel veel momenten geweest waarbij je echt aan zijn lichaamstaal ziet, bepaalde twinkeling in zijn ogen, hè, dat hij er ook trots op is dat hij dat vertelt, dat hij een geheim deelt. Ja, echt voor mij super overtuigend. Ik heb echt heel wat verdachten en daders zien bekennen en bekentenissen horen doen. En dus ik heb wel enig onderscheidingsvermogen. En dan, nou, dit is super overtuigend. Super overtuigend. Want je denkt ook niet dat er een kamer of wat dan ook. Dat denk je echt gewoon niet. Heb je getwijfeld aan het verleden van Patrick? Of die wel, zeg maar, dat is natuurlijk wel, hij heeft een ding. Het is... Nou, kijk, hij kwam binnen bij ons. En toen zei hij van, nou, ik ben een goede vriend van Joran. En kan ik iets voor jullie doen? En toen waren we best natuurlijk even argwanend. Dat we zeiden, worden we nu gelummeld of niet? En dan komt er zo'n scarf binnen op kantoor. En dus dan denk je wel van, is dat wel helemaal oké?